Nederland staat voor veel vraagstukken. Klimaatdoelen halen, stikstofuitstoot verminderen, natuur herstellen, dieren een beter leven geven, woningen bouwen en de lucht- en waterkwaliteit verbeteren. Onze zoektocht was: kunnen we ons land anders inrichten om al die problemen het hoofd te bieden? En wat verbouwen we dan? Houden we nog dieren? En kan de boer dan voldoende verdienen? Laten we eerst eens kijken naar de feiten. Hoe ziet de landbouw er nu uit? 60% van Nederland is in gebruik voor de landbouw. 49% van Nederland wordt daadwerkelijk verbouwd door boeren. Als we deze ruimte in 100 stukjes verdelen, dan ziet dat er zo uit. Eerst is er de akkerbouw. 9% van het land wordt gebruikt voor aardappels. Dan volgen suikerbieten met 5% en 2% voor granen voor mensen. Op 6% van het land worden groente en fruit geteeld. 2% is in gebruik voor de bolle- en sierteelt. 1% is de glastuinbouw en 2% is voor de teelt van bomen en overige gewassen. De rest van het land wordt gebruikt voor de productie van veevoer. Dit bestaat in hoofdzaak uit gras, granen, snijmais en voederbieten. Ongeveer 73% van de Nederlandse landbouwgrond wordt dus gebruikt voor veevoer. We zijn dan ook het veedichtste land van Europa. Met 98 miljoen kippen, 11,3 miljoen varkens en 3,8 miljoen runderen. Al deze dieren moeten eten. Dat doen ze van 73% van onze landbouwgrond. Maar ook nog eens van 2,9 miljoen onzichtbare spookhectares in het buitenland. Import van soja is de grootste reden. De intensieve landbouw en de grote veestapel zorgen samen voor veel externe milieukosten. Door de uitstoot van stikstof, fijnstof en broeikasgassen. Deze milieukosten lopen op tot minstens 6 miljard euro per jaar. Naast de milieukosten zijn er ook hoge gezondheidskosten. 80% van wat de supermarkt verkoopt aan etenswaren is ongezond. Het zijn vaak ultrabewerkte producten, met te veel suiker, zout en vet. En we eten ook meer dierlijke eiwitten dan gezond voor ons is. Tot slot bevat veel groente en fruit gifresten. Ons hele voedselsysteem leidt tot extra zorgkosten en tot veel meer ziekte dan noodzakelijk. Al met al zorgt ons ongezonde dieet voor meer dan 6 miljard euro aan vermijdbare zorgkosten per jaar. En dat bedrag wordt ieder jaar hoger. Kan het anders? Ja. Onze vraag was: kunnen we heel Nederland van eigen bodem van gezond voedsel voorzien, volgens de richtlijnen voor gezonde voeding? En kunnen we dan tegelijkertijd werken aan natuurherstel, schoon water, meer biodiversiteit, klimaatdoelen halen en dieren een beter leven geven? Dat kan, als we ten eerste zorgen dat de winkels vooral gezonde producten gaan aanbieden, zodat we meer groente en fruit gaan eten, zonder resten van pesticiden natuurlijk. En als we de boeren gaan betalen om goed voor het landschap te zorgen. Stel nou eens dat we boeren 1000 euro per hectare gaan betalen om natuurinclusief te gaan werken. Niet alle boeren zullen meedoen, maar stel dat ze allemaal natuurinclusiever gaan boeren, dan kost het maximaal 1,8 miljard. Voor de meest voorkomende boeren, met koeien en gangbare akkerbouw, betekent dat bijna een verdubbeling van hun inkomen. Dat compenseert ook de gemiddeld 20% lagere opbrengst als de boeren meer gaan samenwerken met de natuur. 1,8 miljard is een groot bedrag, maar we zouden minimaal 12 miljard per jaar kunnen besparen aan zorg- en milieukosten. Als we hele andere keuze maken, hoe zou Nederland er dan uit kunnen zien? Ten eerste stoppen we met de import van krachtvoer uit het buitenland, zodat er geen bos meer gekapt hoeft te worden in de Amazone en we geen diervoer meer over de wereld slepen. In Nederland gaan we land vooral inzetten voor de productie van voedsel voor mensen. We houden minder dieren, maar nog steeds genoeg om alle Nederlanders van 33% van hun eiwitten te kunnen voorzien. De dieren geven we een goed leven met buitenlucht. 2/3 van de eiwitten komt dan van planten. Het aantal hectares waar we veevoer verbouwen wordt dus klein. We houden vooral granen over, die ook belangrijk zijn als rustgewas. Er blijft veel grasland, mooie kruidenrijke weilanden. Op 11% van dit grasland planten we notenbomen voor eiwitconsumptie. Dit worden prachtige bomenrijke weilanden met koeien eronder. Ook planten we veel notenbomen en struiken rondom akkers en weilanden. En we gaan ook veel meer peulen en bonen telen voor eigen gebruik. Deze bevatten veel eiwitten, zijn gezond voor ons en voor de bodem. Omdat we minder afhankelijk willen worden van het buitenland, gaan we zelf meer oliehoudende gewassen en veel meer granen telen voor mensen. Groente en fruit gaan we meer eten, maar daarvan produceren we al genoeg. We exporteren dan wel wat minder. We gaan minder bloemen, sierplanten en bollen telen. Dat scheelt ruimte, aardgas in de kas en gif op het land.
We kunnen ook meer voedsel op dat oppervlak telen. Het areaal voor de kwekerij van bomen en struiken blijft hetzelfde. Landbouw met bomen is beter bestand tegen klimaatverandering en draagt bij aan het herstel van de natuur. We planten veel voedselbossen aan. Zo, nu hebben we genoeg geproduceerd om alle Nederlanders en alle dieren te voeden, met genoeg vitamine, mineralen, eiwitten, koolhydraten en vetten. We hebben alle buitenlandse hectares voor soja weggespeeld en Nederland mooier gemaakt. We hebben namelijk ook het waterpeil in het veengebied verhoogd om meer CO2 vast te houden. En 1/3 van het veen teruggegeven aan de natuur. Er is in de berekeningen ook rekening gehouden met maatregelen die goed zijn voor de biodiversiteit. Zo laten we de bodem zoveel mogelijk met rust. Gebruiken we nauwelijks nog gif en kunstmest. En is er ruimte voor natuurlijke plaagbestrijding met behulp van strokenteelt, bloemrijke akkerranden, heggen en hagen. Daar willen we de boeren dus voor belonen. Nederland ziet er mooier uit. En we halen de stikstof-, water- en klimaatdoelen. We hebben meer natuur en de lucht wordt schoner. Zeker als we het land ook nog heel gevarieerd inrichten. We houden dan zelfs nog wat ruimte binnen Nederland over. Genoeg om gewassen te verbouwen voor duurzame bouwmaterialen, zoals stro, hennep en miscanthus. Waarmee we 100.000 huizen per jaar kunnen bouwen, als we dat willen. En er is wat ruimte voor extra natuur. Zo'n transitie is haalbaar, als er ook een afzetmarkt is voor meer plantaardige producten. Met een visie op voedsel, het belonen van boeren en kiezen voor duurzaam voedsel in de detailhandel, kunnen we toewerken naar een landbouwmodel dat beter is voor de boer, beter voor ons leefmilieu, beter voor onze gezondheid en beter voor de planeet. En voor onze portemonnee. Want een gezonder dieet scheelt de samenleving jaarlijks miljarden in gezondheidskosten.